Dit gebied bij Jorwert is een van de voorbeeldplakken dat de natuurorganisaties het in Friesland gaan willen. Er staan eerst gebieden op kaart die alleen maar natuur worden zo'n. En eens is de hele agrarische wereld erbij lusten om te zien van kennen we mij elkaar die natuurdoelen. En dan misschien wel over een beetje een groter gebied realiseren. Dit is nog maar één van de plannen die de organisaties, liekens het Wetterskip, Staatsbosbeheer, het Frieske Geer en LTO Noord van de Moornoon BNH en Deputaire Kramer. In het zaniemde Green Manifest Friesland stiet hoe de natuur in de toekomst inrichten worden mat na de bezuinigings van het Rijk. Dus we hebben beneemd een aantal dingen waar we allemaal aan de gang zijn. En werd de afspraken opmaken binnen die mag gewoon teruggaan. De belangrijke gebieden waar we mee aan de gang zijn, zoals bijvoorbeeld het Koningsdiep of zoals bijvoorbeeld Beekdal Linde of de Oude Veen, die mag ik die een meidje, dus daar mag ik gewoon mee verder. En daar mag dus de geld in vreven. Maar daar ben ik een paar plakken. Daar hebben we van zeggen van nou, daar kende wel wat oud misschien. Of we toch inleveren moeten dan het juist derde. En dat binnen de gebieden dat nevens de natuurorganisaties geerwerken worden in, maar de inwoners en ondernemers. Het gaat in totaal om zo'n 100 bundel groen. Dit is geen concrete gebied, het is meer vanuit het Wetterskip zie je dan met name naar de Boezem. Daar hebben we oevers- en kaderprojecten, daar kun je misschien dingen op verbinden. Dat je dus zegt van een boerenondernemer die doet wat op zijn grond. Maar dat ken ik dan in geerwerking met agrarische natuurvereniging of met vogelwachten als wat dan ook maar. Daar ben vaak de burgers bij betrokken. Deputaire Kramer is blij met het manifest en zullen bepraten met provinciale steden. Na alle gedachten is er na de zomervakantie meer duidelijk hoe het geld van natuur dat de provincie van het Rijk krijgt.